In de Belfort in Sluis is een congres over de accijnsverhoging, want de verschillen tussen België en Nederland zijn groter geworden. Veel politici en ondernemers komen bij elkaar om hierover te praten. We zijn hier vandaag omdat er een congres is over de accijnzen, de problematiek tussen België en Nederland. En dat heeft te maken met accijns op brandstof en op alcohol. Wordt dat dan verhoogd of zo? Nou, de verschillen tussen Nederland en België zijn groter geworden. En dat betekent dat hier is verhoogd en in België is het gelijk gebleven. Dus dan zitten ze nogal met de grens hier zo dat ze vlak bij elkaar zitten? Ja, dat is dan een probleem. Je hebt natuurlijk altijd verschillende prijzen als je bij de grens zit. Dat is eigenlijk altijd al zo geweest. Maar nu is het verschil wel heel erg groot. En dat is de reden waarom ondernemers hier, niet alleen overigens vanuit Zeeuws-Vlaanderen, maar ook vanuit Brabant en Limburg. En eigenlijk de hele grensstreek in Nederland hier zijn vandaag om daarover met elkaar te praten. En waarom bent u er hier speciaal? Nou, ik heet de mensen hier welkom. Het is natuurlijk een politiek georganiseerd congres, maar ik vind het heel bijzonder dat het hier in Sluis is, in ons mooie Belfort. Dus vandaar dat ik hier zo meteen de mensen welkom ga heten. En hoe ging het vandaag? Ik denk dat het een heel goed congres was. Je hebt een beetje kunnen proeven, jullie hebben zelf meegefilmd wat er is gebeurd. Je ziet dat de discussie niet bestaat uit puur onvrede, maar je ziet dat de discussie vooral bestaat uit dat wat het Rijk nu wil, dat het eigenlijk anders moet in zo'n lokale streek als Zeeuws-Vlaanderen. Vindt u dat u deze keer in de Belfort was? In de Belfort is het volgens mij een goede bijeenkomst geweest. Ik denk dat het precies de goede plek is geweest. Want dit Belfort is eigenlijk gebouwd om handel te drijven. En je hebt dus gezien dat de ondernemers die handel drijven, die discussie hebben gevoerd. En daar is het ook ooit voor in het leven geroepen. Nee, de mensen die hier naartoe zijn gekomen, dat zijn vooral de mensen die aan de grensstreek ondernemen. Vanaf Groningen tot Limburg en van Limburg tot en met Zeeland. En die ondernemers die hebben dus aangegeven dat de accijnsmaatregelen die hun treffen desastreus zijn voor een bedrijfsvoering. En vandaag hebben die zich verenigd en gezegd dat kan niet, dat moet niet. Dat hebben ze verwoord in een petitie en die petitie wordt morgen aangeboden aan onze staatssecretaris, de heer Wiebes. Het congres is voorbij. De politie en ondernemers hebben goede gesprekken gehad. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.